Fortuna iets minder. De eerste nederlaag van het seizoen. Kan dat ook gewoon tegen zo'n tegenstander, met toch meer budget? Ja, zeker, tuurlijk. NEC is natuurlijk een ploeg waar je van tevoren denkt, hè, ook wat ze gekocht hebben, dat die mee gaan doen bij de eerste acht. Hè? Ja. En Fortuna zou dat kunnen, maar hè, een beetje vertekend nog. Hè. De eerste wedstrijd hebben ze natuurlijk gewonnen. Ja, ja, ja. Nou ja, we hebben het hier ook gezegd. Kijk, je gaat een paar goede wedstrijden spelen. Je gaat natuurlijk ook een paar slechtere wedstrijden spelen. En ja, Halilovic hebben we ook aangekondigd. Normaal zeggen ze tegen de herfst, hè, gaat die, wordt hij minder. Kwam niet een stuk voor. Ja, die kwam niet een stuk voor. Dat viel echt op. NEC was gewoon in deze wedstrijd de volwassenen. Beter. Veel volwassenen, agressiever. Ja. Ja. Wat ik wel goed vond, was dat Fortuna in ieder geval in de tweede helft terugkwam. Hè. De eerste helft hadden ze eigenlijk helemaal geen kans. Ja. De tweede helft komen ze dan toch terug. En dan zie je in ieder geval wel waarom ze die eerste twee wedstrijden gewonnen hebben. Ja. Dus er zit een bepaalde met buis. Wat ook goed was, hebben we het net nog even over gehad. De uitleg naar de rand van een no-nonsense trainer. Ja. Ja. Die gewoon dingen benoemt zoals ze zijn. Wat is dat toch fijn als iemand gewoon, als het slecht is, ook gewoon zegt dat het slecht is. Ja. Even naar maar hij had de hele week al gezegd ongeveer dat het slecht ging worden. Ja, precies. Dat was een soort aangekondigd die dood was. Van die roze wolk al. Hij had het al aangekondigd, het ging gebeuren, hè, Danny Buijs. De hele week zei hij, het zal niet vanzelf gaan in de Eredivisie. En hij kreeg gelijk. Ik sta elke dag op het veld. Het is echt een geweldige groep om mee te werken. Alleen wij gaan niet zomaar met twee vingers in de neus door de Eredivisie heen lopen dit seizoen. Als mensen dat denken, dat wordt heel snel wakker worden. Ons niveau aan de bal moet absoluut omhoog. Verdedigend moeten we stappen maken. Qua fysiek moeten we nog enorme stappen maken. Want andere ploegen zitten ook niet stil. Die ontwikkelen zich ook door. Ja, en dus moet je misschien dan maar iets op de transfermarkt gaan doen. Dat heeft Fortuna vandaag nog gedaan. Aanvallende middenvelder gehuurd van Feyenoord. Bouzoude is dat, een Argentijn. Die voegt nog iets toe. En Robben rechts, ondertussen verhuurd vleugelaanvaller naar Anderlecht in België. Dan zal hij niet het eerste gaan spelen, stel ik me zo voor. Nee, dat weet ik wel zeker. Nee. Wat heeft Fortuna nog nodig? Of is het wel goed zo? Is het voldoende? Ja, ik denk dat Fortuna niks nodig heeft. Ik denk dat je dit soort wedstrijden, daar moet je van leren dat het de volgende keer niet gebeurt. Want het is niet alleen NEC wat goed is en sterk is. Spits zou wel fijn zijn ook bij Fortuna. Echte ja, spits. Dat zou nog kunnen. Ja. Heb je wel een punt. Ja. Ik was bij Willem II Sparta op uitnodiging van Proprof, de voetbalvakbond. En dan zie je toch, en dat was geen topwedstrijd, maar je ziet dat het gewoon relaxter gaat, sterker aan de bal. De bal gaat van links naar rechts. De mensen hebben gewoon, ja, het scheelt gewoon een niveautje. En dat is wat Sammy natuurlijk ook meemaakt bij NEC. Terug naar Roberto. Die Peterson, dat integreert mij enorm. Die jongen kan zo goed voetballen. En de eerste twee wedstrijden, liet hij het ook zien? Liet hij het ook zien. Maar nu, bij hem is die vorm, meestal die vorm, dan is het, dan heb je al een paar maanden. Bij hem is het dan even geweldig. En dan zelfs in een wedstrijd kan het nog heel goed beginnen. En dan gaat hij één passeerbeweging, lukt niet. En dan zie je hem ook helemaal wegzakken. Ja, dat is toch een mentaal iets dan. Bij Halilovic is ook een beetje hetzelfde. Maar Patterson is natuurlijk op zich. Want die moet het hebben van die actie? Ja, zeker. Ja. Absoluut. Maar dat, ja, goed, ik denk dat het in de ontwikkeling is van zo'n jonge speler wat erbij hoort. En dan is het natuurlijk prettig in de eerste twee wedstrijden. Als gewoon het team lekker draait, die meerder bent ten opzichte van je tegenstander. Dan kan zo'n speler excelleren. Ja. Maar zit het dan hij zoals de eerste helft tegen NEC? Hij heeft bij Heracles geweldige periode gehad en ook dan op de bank. En bij Utrecht geweldige wedstrijden gespeeld. En dan was het ook weer zo bij zo'n ballen. Laten we het ook nog heel even over het verdedigen hebben. Je kunt zo slecht of zo goed spelen zoals je wil. Die bal mag niet zo makkelijk voorkomen. Waar die nodig kwam. Die volstopper, die begint in één keer heel erg achteruit te lopen. Die denkt, dat is een tegenstander. Weet je, je kunt slecht voetballen. Ja. Ze hadden allemaal een vijfje of een 5,5 en een 6. Ik heb ook wel eens een 7 gehad, dat ik eigenlijk een 4 moest hebben. Maar goed, als je dan naar die punten kijkt, dat is het net niet. En dat was bij Roda, hadden ze exact dezelfde puntenmix. Heb jij wel eens een 7 gehad? Ja, dan was ik geschorst die dag.